Hallo mensen, dit is mijn eerste horrorverhaal. Dit is niet geschikt voor kinderen onder de 5 jaar. Dit is echt. Ze kunnen er nachtmerries van krijgen. Neem dit AUB serieus. Het verhaal begint. Op een dag was er een huis hier ergens in Nederland dat het tot vandaag de dag nog steeds staat. En daarin waren er nonnen. Dus op een dag kwam er een non genaamd Geertruida die daar een non wou worden. Ze moest hard werken en ze sliepen in kleine kamers. En daar kon ze eigenlijk niet tegen. Totdat ze een keer naar een café ging. En ze had daar een vriendje en ging zoenen en dit van al dat andere dingen. En dat is een regel die je niet mag verbreken bij de nonnen. Je mag niet naar cafés gaan, zoenen en dit dat. Dus Geertruida werd zo hard gestraft. Ze werd achter een muur gemetseld. Ze werd ergens ingezet en er werd een muur voor haar gebouwd. In datzelfde huis, 100 jaar later, woonde er iemand. Die man is doodgegaan aan een brand. En die brand in zijn huis, daar weet niemand nog van waardoor het is ontstaan. Maar zijn laatste woorden waren: de non was hier, de non was hier. En dit was mijn verhaal. Bedankt voor het luisteren.